Yo kijkers en welkom terug bij een nieuwe FIFA 15 Manchester United Manager Career Mode. Allereerst, ik heb een wedstrijd tegen AS Monaco gespeeld, had ik opgenomen. Maar dat bestand was helemaal corrupt naar de tyfus. Ik kon hem nergens in openen, het bestand na het opnemen, toen ik hem zeg maar, naar het goede mapje wou slepen. Was 0 bytes. Het had geen grootte. Het kon letterlijk nergens in gelezen bewerkt worden. Niet in Sony Vegas. Niet in de Hoparsh Edit software die bij mijn capture card zit. Nergens. Dus ik kon er niks mee. Dat is zonde. Heel zonde zelfs. Maar ik heb nog wel... even zien. Ik heb weer naar spelers gevraagd. Twee die ik in de reacties zag. En dat kan ik denk ik vast wel laten zien. Hier, Alba heb ik geloof ik ook in de reactie gezien, maar daar had ik al een navraag naar gedaan. Boni, en dat vond ik een goede tip, alleen die kan ik niet betalen. En Balotelli, vond ik ook een goede tip, kan ik ook niet betalen. En nee, niet zozeer niet betalen, ook wel. Maar Balotelli is net bij Liverpool, dus die wil sowieso niet weg daar. Depay ga ik niet meer aantrekken, want ik heb geen linksbuiten nodig. Voor de mensen die de stand willen weten, ik heb geloof ik 3-0... was het? 4-0 zelfs. 4-0 gewonnen van AS Monaco. Facao tegen zijn oude team was dat. Ik ben... niet aan het zoeken. Normaal. Ik ben ook wat ik zag in de reacties. Vond ik best een goeie, want ik ga hem toch niet gebruiken. Jones. Evans bedoel ik. Ha, Evans te koop gezet. Die ga ik toch niet gebruiken, dus dat kan ik prima te koop zetten. Niks mis mee. En dan is het nou wachten tot we eigenlijk Van Persie en Evans verkocht hebben. Zodat we geld hebben om weer versterkingen te halen. En ik ben echt op zoek naar, ik denk als Van Persie weg is, in totaal 2 spitsen. En dan ga ik proberen Boni en nog iets met het geld wat ik over heb. Wat, dan moet ik kijken, maar geen basisspits. Gewoon een reserve, want dan heb ik in totaal dan Boni, Falcao en Rooney. En dan Falcao zal denk ik op de bank komen, want die hebben gehuurd en die hebben niet vast. En dan Rooney en Boni in de basis, dat is wat ik denk. En anders wordt het Van Persie houden. Maar dat wordt afwachten, dat zijn we echt afwachten. Misschien kunnen we anders gewoon een bankspitje al halen van onze 17,4 miljoen. Ik zou zeggen, hou rekening mee met het transferbudget. En laat tips achter. Laat tips achter op deze video met wie ik kan halen met 17,4 miljoen en 79.000 salarisbudget. Misschien moet ik een beetje schuiven daarmee dat we iets minder transferbudget hebben en iets meer salarisbudget. Maar hou rekening mee met dat geldbedrag en laat de tips achter, zou ik zeggen. Doe jullie ding. En dan gaan we denk ik nou maar de wedstrijd spelen tegen Palermo. Ik ga eerst even de kalender kijken. Oh, er zit zat ruimte tussen. Het is de volgende competitiewedstrijd. Dus we kunnen spelen hoe we willen. Dan gaan we gewoon met onze basis, denk ik, spelen. Rooney en Van Persie. Want dat zijn de twee doelpuntenmakers van de vorige wedstrijd, eigenlijk. En nog iemand. Het was namelijk 1 keer Van Persie, 2 keer Rooney en nog iemand. Ik weet niet meer wie. Nou, we gaan dus tegen Palermo. En ik zie jullie bij de wedstrijd. Alright. Wat de hel is dat Nederlandse commentaar? Ik ben even ten Apel en naast me zit zoals altijd. Oké. Hoe is dat naar Nederlands gegaan nou weer dan? Ik had het op Engels commentaar. Dit is heel raar. Nou ja, dan ga ik na de wedstrijd wel weer goed zetten. Dan spelen we een wedstrijdje met Nederlands commentaar. Oh my god, zo is het slecht. Van Jury Mulder en Evert ten Apel. Oh my god. Hey, shirtje trekken. Huppakee, daar is de eerste overtreding dus alweer gemaakt. Nou, de bal naar Januzaj. Blind. Pogba. Paul Pogba, doe je ding. Hij is langs de man. Wou schieten en dan staat hij buiten. Oh, we hebben vrij trap mee. Netjes, netjes, netjes. En een gele kaart. Voor de aanvoerder nog wel. En die had net geloof ik ook al de overtreding gemaakt, of niet? Nee, dat kan niet trouwens. Oh, dit is dichtbij. Is Rooney de beste man die we hebben? We gaan eens kijken. Van Persie zou kunnen.
Die Maria zal misschien ook wel kunnen. Ah, we gaan wel gewoon met Rooney. Daar gaat hij. Over. Helaas. Was dat erg over of viel het nog mee? Het was... Nou. Het had ook wel meer naar het hoekje gemogen in principe. Was anders recht op de keeper af. Dus het was sowieso geen doelpunt geworden. Nou. Daar is Van Persie. Hoe de hel kom ik nu alweer in de aanval dan? Vrije trap voor Palermo. Doet helemaal niks mee, joh. Wat is dat nou weer? Goed, Blind. Daar hebben we de man met geel, de aanvoerder. Dat gaan iedereen, guys. En dan zie ik hier een redelijk open Van Persie. Was geen geweldige paas. Komt er ook niet goed langs. Heeft nog wel bal. Di Maria. Heeft ruimte. Op de keeper. Ja, nou ja, dit verdedigt. Nee, je loopt je vast daar, jongen. Wat is daar nou weer overtreding in dan? Aan een kaart? Serieus? Oh my god, gek. Hier, zelfs Jurie Mulder is er verbaasd over. Ik vond ook geen kaart. Nou ja. Eens kijken wat ze met deze vrije trap gaan doen. 18e minuut. Kom op. Oh, dit is gevaar, keeper. Dank je, de Gea. Roma naar Shaw, onze linker jonge verdediger. Januzaj, onze jonge linkse middenvelder. Oh, dat is een foutje. Daar ben ik niet zo blij mee. Paas naar Van Persie. Paas naar Di Maria. Rotpositie. Bah. Nam een beetje verkeerd aan eigenlijk met zo'n stuitje. Nou, Varane, die moet oppassen, want die krijgt voor niks geel. Dus ik weet niet wat ik daarvan moet denken. Of ik nou echt met hem in zou moeten gaan. Ik ga denk ik wisselen in de rust, want ik wil geen rode kaart in een vriendschappelijke. Oh, dat is goed. Het is Blind. Blind. Ah, Blind is ook niet echt een schutter of zo, maar toch. Leuk geprobeerd, goed ingelopen. Hij zweeft hem wel een beetje hoog over het doel. Hij schoot hem echt de lucht in, alsof hij wou stiften of zo. Of overheen wou loppen, over de keeper heen. Kijk, goed gelopen van Januzaj. Wat de hel? Dat kon je in principe makkelijk binnenhouden. Dat was niet zozeer een slechte paas van Blind. Hij was misschien wel wat strak. Misschien strakker dan daadwerkelijk nodig. En dit ziet er goed uit. En... Serieus, een eigen goal? Oh, wat een faalhaas. Oh my god, wat een faalhaas. Nou, het is... Was het niet gewoon Di Maria? Het is lastig te zien. Geef eens een camerabeeld van voor. Nee, dat doen we natuurlijk niet. Ik vond het lastig. Laat het achter in de reacties. Eigen doelpunt of Di Maria? Wie was het? Het leek in principe bijna gewoon op Di Maria. I don't know. Geen goede camerahoek. Geen goede herhaling. Laat ze maar even lopen. Oh my god. Ga je er nou terugfluiten? Het voordeel tekentje was weg. En nog fluiten, hè, de lul. Nou ja. Hopelijk komt er niks uit. In principe niet, als het mij ligt. Nee. Goed verdedigd door Luke Shaw. Er staan hier wel heel veel spelers. Dus ik ben even aan het kijken wat ik moet doen. Pogba. Heeft zeeën van ruimte. Haalt er een ingooi uit. Dat is goed. Oh, wat de. Waarom rende die... Oh my lord. De kinderfoutjes soms, jongen. Nou, Luke Shaw. Verdedig of Januzaj is dit. Veel ruimte op links, maar de bal die... Oh, hij houdt hem binnen. Oké. Okay. Hier. Hij heeft zich goed vrijgespeeld. Nooit. Hup, weg ermee. Goed. Oh, en kijk die Maria rennen. Oh, hij is wel helemaal alleen. Dat is wat minder. Pogba op rechts. Daar loopt Blind mee. Blind, die kan op zich goed voorgeven. Dat is een mooie bal.
helaas wel verdedigd. En dan is het rust met een 1-0 voorsprong door een eigen doelpunt. Het is een beetje apart. Daar gaat Varane met de gele kaart van het veld. En we sturen Jones erin. Benieuwd wat we kunnen. Di Maria. We gaan een aanval opzetten hier. Kijk, dat is Rooney. Goed. Oh, niet goed verder gelopen. Ik was daar een beetje raar aan het dribbelen. Kijk, Di Maria. Pogba heeft net een sliding ervoor. Dat is een gehaald ruimte om te schieten in principe, maar... Oh, dat noem ik ook gewoon weer geen voordeel eigenlijk, maar... Whatever. Draai? Nee. Het is geen voordeel. Geef gewoon maar die vrije trapscheids. Nou, weer geel. Huppakee. Het is wel een gele kaart te verstijn bij de tegenstander. Nee, geef maar gewoon geel. Als je maar geen vrije trap wil geven... Maar wat de hel? Hoe hebben hun nou weer die... Hoe hadden hun nou een ingooi dan? Oké, whatever. Kom, Pogba, pak die bal. Nee. De bal afgezet. Kijk, dit ziet er goed uit. Di Maria is niet de sterkste aan de bal. Dat bedoel ik. Kut, daar moet je gewoon echt een beer hebben staan, jongens. Een krachtige aanvaller. Een typetje Boni of Balotelli, dat is gezegd. Het was nou zeer handig geweest. Maar goed, niks aan te doen. Kijken of we nog iets uit kunnen halen. Pogba. Fuck man, altijd als ik wil schieten, wordt er getackled. Kijk, dat bedoel ik. Ik wil weer aanhalen en dan komt er een kutsliding. Ah, oh man, ik zie geen open ruimtes. Ik zie... Hey! Geef hem rood, kom op. Doe het. Kom op. Yep. We zeggen met z'n allen houdoe. Dag aanvoerder. Je bent een goed voorbeeld voor je team. Zo doe je dat. Nou. Even zien. Nee, dit ga ik niet in één keer doen. Geef hem zachtjes voor. Althans, als de... Zo zachtjes! En dan vliegt hij nog zo ver. Godsamme, man. Goed. Kan Pogba gaan. Paas maar af. Ah, ik wil pasen naar... Ik denk dat Blind was die eraan kan rennen. Nee. Wie was dat dan? Januzaj? Oh, kijk Pogba daar. Open ruimte genoeg. Geef hem maar gewoon... Wauw, dan schiet je hem zo. Dit lijkt ergens op. Maar in de handen van de keeper, helaas. Oh, en Rooney ligt. Oh nee, dat kan ik niet gebruiken. Are you kidding me? In de laatste vriendschappelijke wedstrijd? Fucking hell. Nou wisselen we gewoon even in één keer de laatste twee, zo. Shit. Het was echt een knietje in de anus van zijn tegenstander ook. En dan gaat hij zelf neer. Nou ja. Fuck. Ik hoop dat hij niks ernstig heeft. We zullen zien. De overwinning is wel binnen, maar dat nou een blessure moeten krijgen vind ik dan weer heel erg minder. Ai, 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 ai. Echt, ai, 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 ai. Dit is hele belabberde timing. Pogba, neem die bals fatsoenlijk aan, man. Alsjeblieft. Dit echt is een goede voetballer, maar hij laat nog niet veel zien voor mij. In ieder geval is de overwinning binnen. Maar was het een eigen doelpunt of het doelpunt van die man daar, Di Maria? Ik heb mijn twijfels. Wat vinden jullie? Laat het weten. En we gaan nu kijken of we misschien nog een aanbod hebben op of Evans of op Van Persie. Want we moeten het geld hebben. En ook echt hebben. We hebben in ieder geval berichten.
En daar is inderdaad een bod op van Persie, 39,5 miljoen. Ik ga proberen 50 miljoen eruit te halen. Dat vind ik een prima bod. Even een beetje lef tonen. Geblesseerd 4 weken kan Rooney niet spelen. 4 weken. In de volgende aflevering komen we erachter of we Van Persie gaan verkopen naar Barcelona. Dat is een mooi team voor hem. Ik bedank jullie bij deze voor het kijken. Vond je het leuk? Laat een like achter en delen. Dat kan mij helpen. Doe je dat niet? Nou, dan doe je dat niet. In ieder geval sowieso bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. Laters.